What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag, natuurlijk een good afternoon en een buenos noches, hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. Ik heb niet echt veel sneakers voor jullie voor deze week, maar blijkbaar wil Nike en Jordan toch wel de Lucky Green doortrekken naar deze week. It's kinda that we want to say, of tenminste that they want to say that it's Lucky Green season of zo. I don't know what it is, maar ik vind het ook niet erg, want deze sneaker vind ik wel dope. Maar let's get right into it. The Weekly Windup van week 15, week 15, week 15. Let's gizzy. De Jordan 1 High Lucky Green, of nee wacht even, terwijl, of eigenlijk, laat me het even goed zeggen, of tenminste hoe het op de sneaker up staat, de Jordan 1 High Black and Lucky Green. Maar eigenlijk is het gewoon de Lucky Green. And again, it's a Jordan 1 en ik heb Jordan 1 zo vaak genoeg aangekaart. I'm assuming you guys pretty much know what a Jordan 1 is. Volgens mij was het laatste jaar dat deze Jordan 1 uit was gekomen. Dus nee, niet deze Black and Lucky Green. Maar de vorige, die ongeveer hetzelfde is als deze Black and Lucky Green, is dus de Jordan 1 High Taxi. En het enige verschil is dat there is the yellow of the taxi zit ook nog op de toebox en niet alleen maar op de heel counter. That's the difference. Oh, en bij de taxi kreeg je dus geen bijhorende veters, dus geen gele veters. Je kreeg gewoon zwarte veters erbij. Bij deze Black and Lucky Green Jordan 1 High, dan is de toebox is gewoon wit. Dus de Lucky Green colorway die zit echt op de heel counter. En je krijgt ook nog groene veters erbij. Nou weet ik niet of je ook nog witte en of zwarte veters erbij krijgt. I don't know about that. Ik ga ervan uit dat de doos gewoon een standaard Jordan 1 doos is. Ergens krijg ik wel het gevoel dat deze sneaker al eerder uit is gekomen. Maar als het goed is, is dat niet zo. Maybe in een lighter green colorway. Of dat de zijdepanelen en de toebox toch wel andere kleuren waren dan wat we nu mee krijgen. Maar als het goed is, we've had the Celtics en de women's version of the Celtics en dat soort dingen. Maar die zijn voornamelijk groen met een zwarte swoosh en dat soort dingen. Deze is echt specifiek heel counter, heeft dus de colorway. En dan de rest van de sneaker is gewoon zwart met wit. Natuurlijk op de tong van deze Jordan 1 heb je ook nog de groene accent bij de Nike Air on the tongue tag. Net als dus bij de taxi is die dan geel en hier is die dan groen. Maar voor de rest, I mean it's a Jordan 1. Ik vind de kwaliteiten op de afbeelding wel dope. Dus in de tumble leather. It's not completely tumble leather. It's not uber tumble leather. But you see a little tumbleness in it. De color blocking is ook nog dope van deze Jordan 1. Alleen natuurlijk, I mean with a colored toe zou die nog meer poppen. Met nog die groene veters erbij. Dan popt die ook nog eens een beetje. Maar with the toe box green, it would have been te erge sneaker. Dus dat peeps, dat was de Weekly Windup van week 15, week 15, week 15. En ik weet, het was een beetje aan de korte kant. Ik vind die sneaker wel dope, maar Jordan, Nike, let's get serious man. We hebben eerder weken gehad dat we best wel wat sneakers hebben gekregen, of tenminste available hebben gekregen. And now you guys are cutting it short a little bit. Een klein beetje als ik heel eerlijk moet zijn. Maar we're not that mad. We hopen wel dat er meer sneakers en vooral Jordans uit gaan komen in the next couple of weeks. En vooral voor de summer, zodat ik niet maar één sneaker hoef aan te kaarten elke keer. Of tenminste één of twee sneakers. Let's get the floodgates open again. Maar dus dat, let's get right into the recap van week 14, week 14, week 14. Want daar is er ook nog een Lucky Green die we even moeten aankaarten. So let's gizzy.
De Jordan 3 Women's Lucky Green was verleden week uitgekomen. En op een retail van 210 eurotjes was het best een pittige retail voor deze Jordan 3. Ik vond die Jordan 3 en vind nog steeds dat deze Jordan 3 best clean is. Die accenten, die Lucky Green accenten zijn best subtle. En voor de rest is het gewoon een dope white leather en ook nog verouderd midsole bij de sneaker. Maar die Lucky Green accenten op die sneaker die poppen echt wel. En de vraag is ook nog, is de elephant print van deze Jordan 3 Women's Lucky Green the same thing as the reimagined white cement die ook nog een paar weken geleden uit was gekomen? Want die elephant print was gewoon bagger. The difference between the left and the right shoe for a lot of pairs was gewoon slecht qua quality control. En ik moet jullie eerlijk zeggen, I don't know of the quality control bij deze Jordan 3 beter was of slechter dan de white cement. So if you guys know, of you guys have bought the sneaker and have it in hand, let us know in the comment section, hoe is de elephant print van dus deze Jordan 3 Lucky Green Women's vergeleken eventueel, of je hoeft het niet eens te vergelijken. Vergelijk het gewoon links met rechts. Are they the same? Are the lines van de elephant print defined or are they not defined? Of zie je dat de quality control niet zo best is bij die Jordan 3 als jij hem hebt kunnen aanschaffen? Let me know, ik ben echt benieuwd. Jullie horen het al, wij hebben gewoon een dikke L opgekregen. I did try voor de vrouwtje, maar ik heb gewoon een dikke L gekregen. Met pindasaus en dat soort dingen erop. Maar als we gaan kijken naar de resale van deze sneaker in mijn vrouwtjesmaat, in a size 8 women's gang, dan zie je dat die onder retail gaat. People are asking like 200 euros for the sneaker. De retail is 210. People are getting, wat is het nou, 150, 160, 170 euro if you resell it right now. So you're straight losing money. Dan kan je het beter gewoon terugsturen if you bought it for the investment. Maar if you have the size and you can wear the sneaker. I mean, ik vind deze Jordan 3 Lucky Green for the Women's nog steeds best een clean sneaker. Ik wil bijna zeggen dat het bijna underrated is. Vooral if de elephant print daar is gewoon. Als die elephant print quality control ook gewoon kaka is, just like the reimagined Jordan 3 White Cement, dan zeg ik, hey, ik kan begrijpen dat die prijs van deze Jordan 3 zo is dat het gewoon onder retail gaat voor veel maten. Maar if the elephant print, the quality of the elephant print goed is, dan denk ik dat de quality van de rest van de sneaker, dus de tumble leather en al dat soort dingen op de sneaker, dan ook gewoon goed gaat zijn. Then it's an underrated sneaker. Want de Lucky Green accenten op die sneaker zijn echt wel dope. En voor de rest, het is best een clean sneaker met dus die midsole een beetje verouderd. En verouderde midsoles zijn best popular tegenwoordig. Van de Jordan 3 Women's Lucky Green gaan we verder met de Jordan 1 High SkyLine die ook verleden week uit was gekomen. Oftewel de Jordan 1 High Multicolor volgens de sneaker app, maar de publicly appointed name is de SkyLine. Want op de doos van deze Jordan 1 SkyLine zie je daadwerkelijk waar ze dus die color gradient van hebben gepakt. Het is dus van die reclame van 1985, but the color gradient on the SkyLine is wat ze dus in hebben verwerkt als een colorway voor deze sneaker. Ik zeg het jullie heel eerlijk, I did not know this toen ik deze filmpje aan het opnemen was verleden week. Wist ik niet dat dat dus de intentie ervan was. I mean, it was for me pretty obvious, want ik zag die color gradient en ik dacht gelijk aan die reclame en gelijk aan die poster. Maar blijkbaar was dat ook de reden, want op de doos is het ook nog die poster of die afbeelding met die color gradient van de sky. Wat ze dus in hebben verwerkt bij deze Jordan 1. Dan vond ik die sneaker wel dope. I did not go for it, want ik vind die kleuren niet echt al te dope op. Dus met wat ik dus verleden week heb gezegd met canvas. Maar het is toch wel een spijkerstof wat op deze sneaker was. En op een retailprijs van 190 euro, als je naar de sneaker app gaat, dan zie je dat alleen maar de kleine maten uitverkocht zijn. Dus tot en met een maatje 38. Al die andere maten zijn er nog gewoon.
even a size 47.5. Dus blijkbaar, just like I didn't think that the color combination op deze Jordan 1 dope genoeg was dat ik zeg, wat? I'm dropping €190 voor this sneaker. Blijkbaar waren er andere mensen die ook hebben gezegd van, hey, deze Jordan 1 is wel leuk, maar het materiaal doet mij niet zoveel. Die color combination doet me ook niet zoveel. En blijkbaar, not a lot of people knew about the fact that where they got the inspiration to put the colorway op deze Jordan 1. Hoe ik het zo zie, er zijn best wel veel maten. En de grote maten, even met dit soort Jordans, usually the bigger sizes are gone. Maar bij deze is die size er gewoon nog steeds, which tells me a lot that people zitten niet te wachten op deze colorway op een Jordan 1. And I cannot blame them. Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 15, 15, 15. En natuurlijk de recap van week 14, 14, 14. Als jullie deze filmpje dope vonden, geef je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen ook dit soort informatie moeten weten. En vooral how the SkyLine flopped. Is toch wel een beetje jammer. En je ziet het ook weer terug. That it did not sell out. Dus if you want other people to know this information as well, geef je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen. Want YouTube doet ook niet al te moeilijk met de algoritme van de subscription button. Maar die notification bell. Als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuwe filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Elke keer weer. Let's keep this culture going. Jullie weten het.